Hallo beste kijkers, leuk dat jullie kijken naar een gloednieuwe video. Mijn naam is Dan en vandaag gaan we reageren op Henkie en Jan de Klomp samen. Dit is een liedje van Marcus van Plakkers van Walnut. Van Henkie dus. Ik ben benieuwd. Ik ben heel erg benieuwd. Vrienden en vriendinnen, dit is een verhaal van twee vrienden die elkaar zijn verloren. Pak uw tissues erbij, want het is een depressief verhaal. Ik weet het nog als de dag van gisteren. Wij zaten samen daar op magister. Jij moest naar de les, ik wachtte tot al zes. En daarna hadden we nooit meer stress. We waren niet meer vier, maar Henkie was een klier. Samen keken we naar Moffel en Pier. Ik mis je Henkie. Ik mis je Henkie. Ik wil bij jou zijn, ik wil me binden. Waarom kan ik jou niet vinden? Ja, waar ben je nou? Kom toch eens naar me toe. Door al dat zoeken word ik erg moe. Zonder Henkie ben ik niks, samen zijn we net een tricks. Bovendien zocht hij altijd over mijn mooie YouTube-kliks. En ik wacht, dit heeft Henkie geschreven. Ik, verdorie Henkie! Oh, ik mis je Jan Klomp, waar ben je nou? Oh ja Henkie, ik hou zoveel van jou. Maar wel op vriendschappelijk. Samen staan we sterk, maar waar ben je nou? Samen staan we sterk, maar waar ben je nou? Ik weet het nog te goed hoe ik jou heb ontmoet. Dat was niet alleen met een groet. Ik stond in het water en ik verkromp. Toen zag ik jou, ja, Jan Klomp. Nu ben ik weer alleen, ik stond mijn grote teen. Zonder Henkie ben ik niks, verveel me meteen. Jan weet niet wat hij moet, Jan heeft een zere voet. Zonder Henkie ga met jou gewoon niet goed. We leerden nieuwe mensen kennen, dat was toch wel even wennen. Toen kwam de politie weer en ja, toen moesten we gaan rennen. Oh, wat ging het hard? Ja, het ging weer tekeer. Henkie monteerde een auto, die ging als een speer. Ze hielden ons niet bij, we gingen veel te rap. En die Jan Klomp is zo knap. Wacht eens even, dit is Jan. Wat is dat? Nee, we hadden afgesproken dat we dit niet met Jan. We zouden dit niet meer. Oh, ik mis je Jan Klomp, waar ben je nou? Oh ja, Henkie, ik hou zoveel van jou. Maar wel op vriendschap. Samen sterk, maar waar ben je nou? Samen staan we sterk, maar waar ben je nou? You know, Henkie? Ben jij dat, Jan? Henkie! Ik heb je zo gemist, Jan! Ik jou, Henkie, laat me nooit meer alleen! Dat beloof ik! Ik stond meteen, dat ging niet goed, Bert, want... En zo zijn deze twee vrienden weer bij elkaar gekomen. Een prachtig verhaal dat de geschiedenisboeken in zal gaan. Perfect, nog een beetje hoor. Oh, ik mis je, Jan Klomp, waar ben je nou? Oh ja, Henkie, ik hou zoveel van jou. Maar wel op vriendschap. Samen sterk, maar waar ben je nou? Samen sterk, maar waar ben je nou? Henkie. Zo mooi. Zo mooi. Wauw, is dat even vetter? Dat is wel echt cool. Echt. Zo naar man. Het ziet eruit heel top door. Vooral met die hartje in het midden. Hartje in het midden. Je hebt het joh, want op het laatst die ging wenen, dan ging lachen. Ik weet niet hoe uit op reageren, want het is geen clip. Het is gewoon geen clip. Oh boy. Nee, niet te lachen, dat vind ik echt. Het is helemaal genoeg geen clip, dus uit op reageren kan ik niet. Maar als ik een cijfer moet geven, Henkie, dan is het 100% als ik kon kiezen tussen de 1 tot en met 10, kies ik 10. Als ik kon kiezen tussen 1 tot en met 100, dan kies ik voor 100. Maar echt een dikke 10 plus, man. Hierbij ga ik video ook afzetten. Maar ik heb heel genoten. Zeker blauw duimpje omhoog. Want het is geen blauw duimpjes meer. Ja, vaak wel. Ik zou wel zeggen, doe die duimpje omhoog.
En vergeet hieronder zeker niet te abonneren op dit kanaal. Als ik als een gast zeg, dikke, vette, peace. Later.